Ja mensen, goeiedag, goedemorgen, goedemiddag. Vandaag ben ik even vroeg, wegens ik ga geen akko van Wisani Mino doen, akko van Wisani Tide. Maar met baro met akko die na van nefata obia gada fugaro kovo kaba profe. Mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu lokto, mi piki fu sabana. Mi piki fu liba e bar origini wan bigis masalon. Mensen, vandaag geen akko van Wisani Bikasi, mi go chara meisje, mi go askoro. En mi no door update, ik denk niet ongeveer 2 uur voor godape en 2 uur bij baka. En doordat die, door de reden die ze mina akkom van Wisani. Sorry voor de tide branansi, maar ik ben wel volgende terug met het programma akkom van Wisani. Sami want ik nu ules beku schrevi, ulobi schrevi, ubraso schrevi, en bribi inatata, en bribi inu schrevi. En mek no mas makom mindri unu yu nanga yu konvo. Anga usually like Yorka mensen. Dat ben ik nu tide tapa. Zonde bakana disi vandaag is als ik mag weten. Vandaag is mijn naam is Yorbo. Maar ik denk tide na. We weten na vonde. Kom ik tide na zonde. Vandaag is 9 november mensen. 9 november 2025 mensen. Hier is het baga. Ayari het tabu en hier is het baga. Hebben we van kijken Suriname mensen. Met jou mala lobby sweetie kakti. Ina so tapa zonde bakana zonde neti. Zonde mate pe uwa umude. Me baro allemaal voor New Jersey. Janso pe miton. Wan biggie. Oli mensen. Mensen. Maar Santos, geen akkoord naar Wisani vandaag, wegens ik ga mijn dochter even aan het op school brengen. En dat ik ben dan voor door de Jansen, alles voor de